We moeten van die diesel af, dat gaan we ook doen. Dus ik zie het als een heel erg kansrijk project. Innovatieplatform RVN-Ed gaat de bouw van een waterstoftankstation op bedrijventerrein bij Sterhuizen onderzoeken. De gemeente Wijchen heeft die opdracht vrijdag officieel gegeven. We gaan onderzoeken hoe wij een waterstoftankstation op bedrijventerrein bij Sterhuizen kunnen realiseren. En dat waterstoftankstation is belangrijk om aan de ene kant de concurrentiepositie van de bedrijven op Bijsterhuizen te garanderen voor in de toekomst. En aan de andere kant om een bijdrage te leveren aan de duurzame toekomst voor onze wereld. Een project als deze is voor de gemeente Wijchen bijvoorbeeld erg belangrijk en de inwoners. Ja, dat al die logistieke bedrijven die hier zitten, die ontzettend belangrijk zijn voor de werkgelegenheid. Ook als de wereld er anders gaat uitzien, want we gaan van de diesel af, ja, toch gewoon economisch sterk kunnen blijven. Wij gaan onderzoeken wat er voor nodig is om een waterstoftankstation echt te gaan bouwen. Welke bedrijven willen investeren, of de gemeentes Nijmegen en Wijchen willen investeren, de provincie wellicht. En wat er dus voor nodig is om zo'n waterstoftankstation te realiseren. Ja, het wordt dus niet alleen maar onderzocht. We gaan ook echt aan het werk, maar we gaan eigenlijk de route klaarmaken. Dat als we gaan bouwen, dat dan alles in de steiger staat, zodat we ook kunnen beginnen. Dus alle dingen rondom vergunningen. Maar ook om welke ondernemers gaan investeren hierin. Ja, dat is een heel traject en dat moet klaarstaan. Als dat klaar is, ja, dan komt op een gegeven moment dat we allemaal willen gewoon die eerste steen de grond in. Dit is een ontzettend kansrijk project. Hier zijn ontzettend veel logistieke partijen die mee willen doen. Een gemeente die wil. We moeten van die diesel af. Dat gaan we ook doen. Dus ik zie het als een heel erg kansrijk project. Een waterstoftankstation laten bouwen is niet goedkoop. Wie dat moet gaan betalen, wordt nog bepaald. De gemeente Wijchen betaalt het onderzoek dat we gaan doen. En in dat onderzoek worden vragen beantwoord zoals wie gaat het betalen, wat is er voor nodig om een waterstoftankstation te realiseren. Waar moeten we nog verder aan denken, bijvoorbeeld in het kader van veiligheid. Dat wordt allemaal onderzocht en eind dit jaar wordt dat onderzoek, de resultaten daarvan, gepresenteerd.